Gegroet mevrouw van Hulstein. Goedemorgen. Binnenkort worden toeristen in Gennep warm begroet. Is dat het nieuwe normaal in Gennep? Hoe zit dat? Het nieuwe normaal zou best kunnen. Dit vind ik dan een heel leuk nieuw normaal. Wij hebben als gemeente, maar zeker ook samen met de OVG, de ondernemersvereniging Gennep, het VVV, onze centrummanager en de gemeente een idee opgevat om groeters in te zetten op zaterdag en op zondag in de zomerperiode. En gaat dat helpen bij toeristen binnenhalen in Gennep? Binnenhalen niet. Als het goed is, zijn de mensen dan al in Gennep. Maar ja, bij ons zie je elkaar nog steeds. Wij groeten elkaar. Dat is hier nog heel normaal in Gennep. Maar dat is voor een heleboel gasten helemaal niet normaal. En men waardeert dat wel heel erg. En we gaan gewoon eens een pilot starten met een aantal vrijwilligers op zaterdag en zondag. Die de mensen begroeten en vragen of dat ze kunnen helpen. Of dat ze een idee zoeken om iets te gaan doen. Gewoon een warm welkom heten in onze mooie gemeente. Hoeveel vrijwilligers zoekt u daarvoor? Ja, ik weet niet precies hoeveel er dat zullen zijn, maar dat hoeven er helemaal niet zo heel erg veel te zijn. Je moet natuurlijk in de maanden juli en augustus, dat zijn zeg maar even grof door de bocht, 8, 9 weekenden. Nou, als je dan 2, 3 groeters per dagdeel hebt, dan zit je op 5, 6 groeters voor een weekend. Dat zullen wel regelmatig ook dezelfde zijn, maar ja, als we een groep hebben van een man of 10, 15, denk ik dat wel een heel eind zijn. En moeten die mensen ergens aan voldoen? Goed humeur. Verder eigenlijk helemaal niet. Het gaat gewoon om de gezelligheid. Als mensen het leuk vinden om met mensen die hier onbekend zijn een praatje te maken, ze aan te spreken, ze te wijzen naar iets wat leuk is hier in onze mooie gemeente, dan kan iedereen daaraan deelnemen. Hoe meer verschillend, hoe leuker het is, denk ik. In het land van Kuik is zoiets ook gestart, heb ik begrepen. Ja, daar hebben ze het ook geprobeerd. Ja, klopt. En is dat een succes geworden? Dat weet ik niet exact zeker. Ik heb gehoord dat het niet zo'n heel erg succes was. Of dat ook daadwerkelijk zo is, weet ik niet. Maar dat laat onverlet dat hier nou juist het leuke is dat de ondernemersvereniging, het VVV en ook de gemeente en de centrummanager wel heel enthousiast zijn. En wij het gewoon zelf gaan uitproberen. En als het niks is, is het misschien maar eenmalig. Maar dan hebben we in ieder geval een heel gezellig en groetvol eenmalig jaar. En eigenlijk is het natuurlijk afgekeken van de greeters in New York. Is dit een poging om to make Gennep great again? Wat mij betreft is Gennep al great. Maar is het gewoon, nee, het is echt, het komt oorspronkelijk wel daar vandaan, dat klopt. En dat is gewoon een heel warm welkom en dat gevoel dat willen wij hier uitdragen. Iedereen is hier van harte welkom. En zo zit dat.